Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordwien. Goeie, en welkom bij Noordwien. Joert werd bij een gast om de tafel hier in het Omroep Friesland Café. En dat is een hele jonge composer, om het maar eens internationaal uit te drukken. Want dat staat het op zijn site te lezen. Ik had namelijk over Robert IJserinkhuizen. Hij is geboren aan het conservatorium in Grains, maar komend weekend is het jubileum van het FSO, het Friesk Symfonieorkest. En dat hij een stuk verskreun en dat is van mij dan de aanleiding om hem uit te nodigen. We draaien ook muziek aan het begin van dit programma. Dat doen we het komende uur ook nog. En we iepen met Gustav Holst en het nummer Jupiter. Robert, je versteert geen Fries, dus ik ga over in het Nederlands. Ja. Welkom. Dankjewel dat ik hier mag zijn. Mooi dat je er bent. Ja. Hoe is het? Ja, gaat goed. Fijn om hier te zijn. En ik was ook heel blij, want ik had recent nog een prijs gewonnen voor filmmuziek. Dus dat is ook was ik nog steeds heel blij mee. Ja, de Golden Eye. Ja, klopt. Ja. Dat verhaal zijn we heel nieuwsgierig naar. Ook je bijdrage aan het, in dit geval het jubileum van het Fries Symfonieorkest. Eerst maar even over jezelf. Je studeert in Groningen. Ja. Je komt uit Den Haag. Ja, ik was eigenlijk op mijn 12e begon ik met mijn muzikale reis, om maar zo te noemen. Ik begon met pianoles eerst. En dat is relatief laat, denk ik, om met muziek te beginnen. Maar ik heb denk ik wel een soort inhaalslag gemaakt, hopelijk. Dus, en al vroeg besloot ik om muziekcomponist te worden. Want ik ging vaak op de middelbare school met mijn vrienden vaak naar de bioscoop. Eigenlijk elke 2 weken. Ik weet niet hoe we dat deden qua geld, maar dat was gelukt. En ik besteedde daar altijd heel veel aandacht aan de muziek in de film. Want ik vond dat zo krachtig hoe dat me meenam naar een andere wereld. Ik hou erg van escapisme. Ook omdat ik vaak de echte wereld wat moeilijk heb gevonden. Dus ik vond het fijn om dan getransporteerd te worden naar een andere wereld. En die kracht van filmmuziek, dat gevoel dat mij gaf. Ik wilde niets liever dan dat ook overbrengen op anderen. Dat zelf maken, dat soort ervaringen. Dus zo had ik eigenlijk besloten om muziekcomponist te worden. En na de middelbare school vond ik mezelf nog niet echt goed genoeg als componist. Dat was ik denk ik ook niet. Dus ik had nog niet toelating gedaan op een conservatorium. Maar ik begon eerst met een studie muziekwetenschap aan de Universiteit Utrecht. Dat was gewoon een 3-jarige bachelor waar ik eigenlijk vooral essays schreef over muziek. Heel analytisch. En ik voelde me daar vaak een beetje gekooid, want je schrijft dan over muziek, maar eigenlijk wilde ik de muziek zelf schrijven. Maar tijdens die studie componeerde ik nog steeds en ik werd steeds beter. En uiteindelijk besloot ik toelating te doen hier in Groningen, aan het conservatorium daar. En ik vond ook, wat me ook heel erg aansprak daar, is dat de studie heel breed is. Dus het is niet alleen per se klassiek. Je hebt bijvoorbeeld filmmuziek daar, je hebt compositie daar, maar ook bijvoorbeeld songwriting, dat je liedjes schrijft. En ook productie, echt meer de studiokant met microfoons werken en mixen. Dat vind ik ook heel erg leuk. Dus, het organiseren, zeg maar. Ja, precies. Dus ik zit wel op mijn plek daar en ik vind het heel fijn tot nu toe. En ik zit nu in mijn laatste jaar, mijn 4e jaar. Dus ik moet afstuderen ooit. Ja. Maar de meeste studenten die mijn studie doen, compositie en muziekproductie heet het, die studeren niet af binnen 4 jaar. Dat redden ze vaak gek genoeg niet. Dus ik denk dat ik er zelf ook misschien een halfjaartje aan plak. Ja, we gaan het zien. Maar,
Zeg je dat uit een soort vrijheid of voel je toch nog wel een druk om af te studeren? Want je moet vaak met nog een laatste presentatie komen. Ja, precies. Dat Ja, ik is zeg, geen kattenpis, hè? ja, nee, ik zeg het wel vanuit een soort druk inderdaad. Ik weet ook nog niet zo goed wat ik moet doen. En ja, ik hoop dat ik, want ik hou erg van filmmuziek. Ik hoop dat ik met een student-regisseur dan muziek kan maken voor een korte film bijvoorbeeld. Maar ik moet nog even kijken of dat lukt. Ik hoor je vertellen over de jonge jaren dat je op een gegeven moment dan, ik weet niet of het een concreet besluit was, maar in ieder geval de richting uitgaat van het composeren, of het componeren van muziek in plaats van het spelen op een piano. Ja. Dat is nogal een besluit. Ja, ja, ik weet niet. Vanaf het begin al, ook toen ik pianoles had, merkte ik dat ik het fijner vond om gewoon zelf aan de slag te gaan. Ook, je krijgt natuurlijk ook les in het lezen van bladmuziek en dan speel je dat. Maar vaak vond ik het fijner om op YouTube te gaan, te luisteren naar hoe dat stuk klonk en dan na te spelen op gehoor. En dat is ten nadele gegaan van mijn vaardigheid in het lezen van bladmuziek. Daar ben ik nog steeds niet heel snel in, gek genoeg. Ik kan wel orkestrale partituren schrijven, maar het snel lezen, dat is nog steeds lastig voor mij. Maar daardoor is mijn oor wel beter geworden. Doordat ik, maar ook de soort van de vrijheid die dat biedt. Luisteren en dan zelf dingen soort van maken. Ik vind dat veel fijner, veel leuker dan iets spelen wat al bestaat. Echt scheppen dus. Ja, precies. Ja. Je kunt zoiets besluiten, denk ik altijd. Maar, en dan? Ja. Was je totaal vrij in het begin? Ja, dat was gek, want toen ik dat besluit maakte om muziekcomponist te worden, had ik nog nooit muziek gemaakt. Maar ik wist dat dat mijn droom was. En Ja, maar wel één voordeel, je wordt niet gehinderd door enige drempels, of juist wel? Nee, in het begin ging ik maar wat doen. En ik heb zelfs nog dingen bewaard van die ik destijds had gemaakt. En dat is heel slecht. Want hoe legde je het vast in het begin? Ja, in het begin downloadde ik zo'n programma, dat heet dan een Digital Audio Workstation. Dan speelde ik gewoon dingetjes in op de piano en dat was dan heel, heel basic nog. Maar toen al waren mijn oren wel oké. Dus ik deed af en toe dingen die qua muziektheorie wel klopten, dan ongeveer voordat ik überhaupt iets van muziektheorie wist. En toen langzaam begon ik steeds meer te leren over muziektheorie en componeren. Ik denk dat componeren echt iets is wat je alleen kan leren door het te doen. Want je kan wel elk boek lezen over compositie en alle muziektheorie kennen die er bestaat in de wereld, maar nog steeds zou je dan denk ik niet per se een goede muziekcomponist worden. Je moet het echt gaan zitten en gewoon. Het gebeurt ook in je hoofd uiteindelijk. Ja, precies. Ja. En gewoon iets maken, iets neerzetten. En, Want denk jij in schema's of denk jij in melodieën? ja, ik ben wel heel erg een melodische componist inderdaad. Meestal begin ik als eerste met een melodie. Of als ik bijvoorbeeld voor filmmuziek maak, dan probeer ik de sfeer vast te leggen. Bijvoorbeeld in een paar akkoorden en daar dan een melodie op te maken. Maar ik hou wel van melodische muziek, ja. Dus, Ontstaat dat tijdens het componeren? Of heb je al op een onbewaakt moment ja, op de fiets of je zit ergens op de bank dat je denkt, ik heb iets in mijn hoofd. Vertalen naar die... Dat is gek. Ik hoor dat vaak van componisten, dat ze een boswandeling maken en dan muziek in hun hoofd. Het is een beetje het cliché natuurlijk ook. Ik heb dat zelf eigenlijk helemaal nooit. Je moet gaan zitten echt? Ik moet echt gaan zitten en gaan werken. En altijd met piano? Ja, eigenlijk wel, ja. Ik vind piano een heel fijn instrument voor componisten. Ook omdat het natuurlijk meerstemmig is. Gitaar is een andere waar sommige componisten veel mee werken. Maar jij niet? Nee, piano vind ik heel fijn. Dus, ja. En waar schrijf je voor? Wat had je in je gedachten? Alleen die piano in het begin? Of schreef jij ook al voor de vioolpartijen erbij? Ik zeg maar even wat, hoor. Of de vocals erbij? Nee. In het begin was het echt piano. Puur pianostuk eigenlijk. Ja. En ik ging ook af en toe met synthesizertjes werken. Gewoon digitale, want ik kon dat niet betalen natuurlijk. Om een echte synthesizer te hebben, fysieke. Maar het was in het begin gek genoeg vooral een soort van elektronische muziek die ik maakte. En later ging ik steeds meer die klassieke, filmische kant op. Neo-romantiek wordt het vaak genoemd, filmmuziek tegenwoordig. Maar dat hoeft natuurlijk niet per se. Filmmuziek kan alles zijn. Maar ik ben steeds meer de soort van klassieke orkestrale kant op gegaan. Maar tegenwoordig vind ik het ook erg leuk om
instrumenten op te nemen en er dan en ze dan te bewerken. Elektroakoestisch noem je dat dan. En dan krijg je klanken die niet per se meer herkenbaar zijn, maar toch nog steeds gerelateerd aan dat echte geluid. En dat vind ik ook om soundscapes te maken. Dat vind ik ook heel erg leuk. Ja. Als ik eerst hoor, dan sta je ook in de beide werelden dus. Het analoog en het digitaal. Om even Ja, te zeggen. precies. Het Is liefst dat ook leuk om die bij elkaar te brengen dus? Ja, precies. Het liefste ben ik iemand die... De droom is van mij om iemand te zijn die goed is in orchestreren. Die zich thuis voelt in de klassieke wereld. Maar ook die op hoog niveau hopelijk in een soort van elektroakoestische wereld zich kan geven. Ja. Dus, ja. Luister je wel eens naar mensen die in dat elektronische wereldje zitten? Ja, nou, vooral filmcomponisten die een soort van die elektro-akoestische hoek opgaan. Er is er eentje, Johan Johansson, een componist uit IJsland. Die is helaas best wel recentelijk overleden, maar die vond ik erg sterk in hoe hij orkestrale klassieke muziek combineert met echt dat elektronische hoekje. Ja. Hij had muziek gemaakt voor de films Arrival, science fiction film. En Sicario ook. Misschien ken je die wel. Maar dat soort films hou ik echt van. Sci-fi bijvoorbeeld. En dat leent zich natuurlijk uitstekend voor elektroakoestische muziek. Maar, ja. We hebben altijd de neiging om filmmuziek los te koppelen van de klassiek. Hè? Ja. Komt het omdat het totaal iets anders is? Even technisch gesproken dan. Hè? Of zeg je, nee, het zit toch veel dichter bij elkaar dan je denkt? Ja, nou, in het begin was filmmuziek echt behoorlijk orkestraal. En die golden age van Hollywood score, had je echt veel van die bombastische orkestrale scores. En John Williams is ook nog wel steeds van de oude garde. Echt. En het uithangbord ook Ja, natuurlijk. precies. Maar ik denk dat filmmuziek tegenwoordig alles kan zijn wat je maar wil. Het kunnen ook gewoon liedjes zijn, maar ook echt puur elektronische muziek en dergelijke. Dus het genre filmmuziek is eigenlijk niet echt een genre meer. Het is meer... Het is een verzamelnaam. Hè? Ja, precies. Ja. En Maar toch kies je er bewust voor, omdat jou dat beter ligt dus. ja. Ik hou ontzettend wel van de associatie tussen beeld en muziek. En dat de muziek dan een soort nieuwe perceptie heeft met het beeld. En dat je het beeld dan ook op een andere manier kan waarnemen als er muziek onder zit. Je kan verschillende soorten muziek onder een film zetten. En die film wordt dan totaal anders ervaren door de muziek. Dus als filmcomponist heb je eigenlijk heel veel kracht. En ik hou van dat aspect van verhalen vertellen door muziek. Dus, ja. Gustav Holst draaien we. Jupiter. Ja. Tenminste, een fragment ervan. We kunnen helaas niet alle stukken in zijn geheel doen. Ja. Daar ga ik er een uitbreiding voor aanvragen. Misschien is dat dan wel een idee. Waarom dit stuk? Ja, Holst is denk ik een van de grootste inspiraties voor veel filmcomponisten. Dit stuk, in het bijzonder Jupiter, had hij geschreven als onderdeel van een suite over de planets, de verschillende planeten. En Jupiter is een heel bombastisch stuk. En ik denk dat filmcomponisten zoals John Williams heel goed naar Holst hebben geluisterd. Want Star Wars heeft de muziek van Star Wars heeft veel weg van Jupiter. Dus Holst is voor mij ook een enorme inspiratie. Ook hoe hij orchestreert vind ik heel goed. Dus, ja. Voorbeeld. Ja. Ja. We gaan weer een stuk draaien. Chopin, Nocturne. Opus 48, nummer 1, zeg ik dat goed? Ja, goed zo. Ja, jij bent de kenner. Waarom hier een stuk van? Chopin was denk ik een van de componisten die ik als eerste leerde kennen in mijn pianostudies. Want hij schreef ontzettend veel voor piano. Chopin is echt een pianocomponist. Ongelooflijk hoog niveau ook. Ja, precies. Ja. En zijn melodieën, ik ben ook heel erg een melodische componist. En ik denk onder andere door Chopin, zijn altijd heel lyrisch. Je moet er wel tegen kunnen, zeg ik altijd bij Chopin. Ja. Wel een bepaald maniertje, hè? Chopin is altijd best wel ook een melancholische ziel, om het maar zo te zeggen. En dat ben ik ook wel. Ik hou van dat soort muziek. En dat hoor je ook wel terug in zijn muziek, dat hij veel heeft geleden als mens, denk ik. En dat vind ik heel mooi om te horen. Dus.
Muziek van Chopin. We draaien het in deze aflevering van Noorderwind. Uw gast Robert IJzerinkhuizen. Hij is componist, studeerde toen het conservatorium in Grange, komt van origine uit Den Haag. En hij had een mooi stuk geschreven voor het FSO, het Friese Symfonieorkest. En dat is ook de reden dat ik hem uitnodigen heb. En het is altijd heerlijk praten met muziek meeskent, want dat is een en al passie. Hij had er echt wel hoe nijtocht. En daarom kijk ik een oer in het Nederlands. Met die paar keer dat jij een beetje zwaar bent geweest, zou jij het Fries niet hebben geleerd. Nee. Piano thuis, je begint lekker te spelen. Dan bedenk je, ik wil componist. Of tenminste die kant uit. Heb je er vaak over getwijfeld? Wat ik al zei, het is nogal een grote beslissing tussen aanstekens. Ja. En dan ben je aan de gang en dan? Daar vind ik wel nieuwsgierig hoe dat werkt. Nou, ik heb er nooit eigenlijk over getwijfeld. Ik had wel, voordat ik de droom had om muziekcomponist te worden, eerst andere dromen. Bijvoorbeeld schrijver, grafisch ontwerper en dergelijke. Altijd wel creatief iets, dat lijkt me het leukste. Geen basic piloot of brandweer? Of, Nee, het moest creatief zijn. Maar uiteindelijk toch besloten voor muziekcomponist. Want ik vind muziek wel voor mij een van de sterkste kunstvormen die op mij de sterkste invloed had. En dus ik moest en zou dat worden. En nooit over getwijfeld, nee. Heb jij hulp gezocht bij het schrijven, hoe dat werkt met het componeren, voordat je naar de conservatorium ging? Nee, tijdens pianoles begon ik al. Ik kan me voorstellen dat je heel nieuwsgierig bent van hoe werkt het? Ja, in het begin ging ik echt gewoon maar iets doen. En tijdens de pianolessen liet ik dan af en toe zien wat ik had gemaakt. En dat was nog heel simpel. Maar, van wie kreeg je les? In Den Haag van Arben Ramadani. Een hele aardige leraar was dat. In het Korenhuis was dat destijds. En hij gaf dan af en toe ook wat feedback op mijn composities. Want hij componeerde zelf ook vooral jazz dingen maakte hij zelf. Maar dat was eigenlijk waar het allemaal begon. En zo ben ik gewoon steeds meer muziek gaan maken. En voor ook denkbeeldige verhalen. Want destijds, ik had niet echt films om natuurlijk iets muziek bij te maken. Of soms zocht ik een filmpje op en dan haalde ik de muziek weg. En dat altijd gelijk. Deed jij het nog even over? Ja, precies. Dan probeer je het zelf. En beter natuurlijk. Ja, nou, dat lukte nog niet echt in het begin. Maar ja, zo begon in. Dat is gewoon eigenlijk een kwestie van doen en meer doen totdat je steeds beter wordt. En ja. En natuurlijk voer je dan je eigen stukken uit, neem ik aan? Ja, precies. Natuurlijk heb ik het geld niet om een heel orkest te betalen bijvoorbeeld. Dus ik werk dan vaak met, zoals het heet, sample libraries. Dat mensen instrumenten echt noot voor noot opnemen, zodat je die zelf kan gebruiken, dat het behoorlijk realistisch klinkt. En dat is dan echt een monnikenwerkje wel. Want eerst schrijf je dan bijvoorbeeld een orkestrale partituur en die stop je dan in zo'n audioprogramma en dan is het een klus om alles realistisch, alsof het door een mens gespeeld zou zijn, te laten klinken. Maar dat heeft behoorlijk goede resultaten, moet ik zeggen. En vaak in games of films met een laag budget, dan hoor je ook dat soort nep orkestrale muziek, maar dan heb je eigenlijk vaak niet eens door dat het niet door een echt orkest is gemaakt. Die techniek en die software gaat heel ver tegenwoordig. Ja, dat is eigenlijk best wel jammer ook. Ik denk niet dat een echt orkest ooit verslagen kan worden, maar het is wel, het komt steeds verder en het komt dan ook steeds dichter bij echte orkesten. En dat is ergens wel zonde ook, maar ja. Je hebt nu een stuk geschreven voor het Fries Symfonieorkest, maar Ja. Hoe vaak is er al een stuk of stukken voor jou uitgevoerd door een orkest? Of een ensemble? Of een mij nog kleiner? Op het conservatorium heb ik eigenlijk nooit meer dan 3 muzikanten tegelijk iets voor mij laten spelen. Vaak als ik iets maak, dan neem ik gewoon een muzikant 1 voor 1 op. En dan stop ik ze in mijn audio-demo, zeg maar. Maar het is dus nu wel 1 keer eerder gebeurd dat een orkest iets van mij heeft gespeeld. Heel recentelijk nog, echt bijna precies een maand geleden. Toen ik die filmmuziekprijs won in Zwitserland. Dat was echt de allereerste keer van mij dat een orkest ooit iets van mij had uitgevoerd. En, Waar is dat? Ja, was fantastisch. Dat was dus een competitie voor filmmuziek, waarbij je een korte film kreeg van ongeveer 6 minuten. En daar mocht je dan muziek voor maken en de beste filmmuziek zou winnen. En
het was een korte film over een circus waarbij een moeder haar baby achterliet. En die baby die had een eenhoorn. Ze liet hem eigenlijk achter omdat hij een mutant was. En die baby wordt vervolgens opgenomen door een vader en moeder die bij het circus werken. En zo groeit de jongen daar op en wordt onderdeel van de freakshow omdat hij een eenhoorn heeft. En die moeder vindt hem dan later weer en het is een beetje melancholisch eigenlijk. Maar dat sprak me heel erg aan om daar muziek voor te maken. En uiteindelijk waren er, als ik me goed herinner, 218 inzendingen vanuit over de hele wereld voor die competitie uit 42 landen. En de beste 3 zouden dan worden uitgenodigd om naar Zwitserland te komen, naar Zurich. En daar werd dan de muziek uitgevoerd door echt een toporkest ook nog. Dus ik ben daar heel erg verwend. Nou ja, en de eerste echte keer dus. Ja, de eerste keer ook nog. En dan Zat jij in die zaal of stond je op het podium je goed te houden of zo? Ja, nou, ik zat in die zaal en dat is... Lijkt me best ongemakkelijk ook. Ja, dan ben je behoorlijk nerveus. Ik mocht ook bij de repetities zijn en dan... Mocht je aanwijzingen geven? Ja, precies. Dus dan moest je het podium op uiteindelijk nadat ze het gespeeld hadden. En moest je zeggen wat je ervan vond tegen al die professionals. Ja, ga je niet zeggen, nou, ik vond zesje. Ja. Dus dat was behoorlijk intimiderend. Ja, gelukkig had ik wel een aantal aantekeningen gemaakt in de partituur van deze melodie moet er doorheen komen bijvoorbeeld. En zo. Maar uiteindelijk zat ik dus in die concertzaal heel nerveus en dan heb je eigenlijk behoorlijk veel moeite om naar je eigen muziek te luisteren omdat je zo nerveus bent en er gebeurt zoveel. En het waren sowieso heel hectische dagen. Ik mocht 2,5 dag blijven in Zurich en ook naar allemaal... het was onderdeel van het filmfestival in Zurich en ik mocht ook naar allemaal panels en dingen, maar het was heel hectisch en uiteindelijk raakte ik best wel overgestimuleerd en kwam dat concert op het einde ook nog en dan win je ook nog en dan moet je daar op het podium staan. Een kleine speech geven voor ongeveer 1200 mensen geloof ik in die zaal. Ik heb de beelden gezien. Prachtig, mooie zaal ook. Ja, oké. Ja. Ik toch even op dat moment dat voor de eerste keer echt in een grote zaal een groot orkest jouw werk uitvoert. Ja. Is dat ook een emotioneel moment? Ja, dat is eigenlijk totaal bizar, want je componeert eerst die muziek en dan luister je naar de computerversies van al die geluiden. En dan... Maar dat is thuis, op het zolderkamertje meteen plat. Ja, precies. En dan raak je daar dan raak je daar ook een beetje aan gewend eigenlijk. En dan wordt het opeens echt uitgevoerd en dan heeft het een soort fysiek iets levends en heel Mensen, echte zaal. Ja. Heel bizar gevoel was het eigenlijk. En, had je wel het gevoel dat je een mijlpaal voor je... Hier heb ik 10 jaar over gedroomd? Of zoiets? Ja, nou, ik was vooral heel erg blij dat de orchestratie die je dan maakte... dat die in de echte wereld nog steeds werkt. Daar was ik heel bezorgd om wel in het begin. Maar dat was gelukkig goed gekomen. En ja, dat was een enorme eer natuurlijk... dat zo'n kaliber orkest iets van je speelt überhaupt. Dat überhaupt een orkest iets van je speelt. Dat had ik eigenlijk nooit gedacht. En dat, terwijl ik nog student ben, dat voelt ook wel fijn. Heel fijn. Dus ja. Enorme stimulans, denk ik. Ja, zeker. Ja. Is dat wat je wilt? Orkesten? Al is het dan voor de film, maar wel die combinatie van film en echte real-time muzikanten die jouw werk vertolken? Of zet ik het nu te simpel neer? Nee, nou, een orkest is natuurlijk eigenlijk voor veel filmcomponisten het ultieme doel. En dat is voor mij ook wel, maar ik vind vooral dat je moet laten leiden door de film zelf. En alleen als de film echt een orkest nodig heeft, dan gebruik je die ook. En anders gewoon een kleiner ensemble. Maar ik vond dat deze korte film dat echt wel nodig had. Want het speelde zich af in een circus. En ik wilde die melancholische moeder-zoon relatie contrasteren met dat circus. Wat heel bombastisch en groot is. Dus daar had ik echt het hele orkest dan voor nodig. En voor die moeder-zoon relatie had ik het heel klein gehouden. Juist expres in het orkest. Maar het is niet zo voor mij dat ik voor elke film echt een orkest wil gebruiken. Nee, dat kan ook. Zelfs al heb je een science fiction film met een ruimteschip in de ruimte. Misschien is een strijkkwartet dan veel beter. Dus dat moet je denk ik per verhaal afwegen. En dat lijkt me ook het mooiste. In ieder geval, het lijkt me het mooiste als je de vrijheid hebt om überhaupt je eigen ensembles te kunnen kiezen. Het is natuurlijk enorm luxe dat ik hier een orkest had en nu weer voor het Fries Symfonieorkest. Dus
Komen we straks over te spreken. We gaan eerst weer muziek draaien van Debussy. Ja. Waarom dit? Ja, Debussy is denk ik ook een van mijn grootste inspiraties. Ook echt een meester in orchestreren en hele rijke klankkleuren gebruikt hij altijd. Dus dat was... Ik had daar goed naar gekeken, zeg maar, toen ik een beetje wilde leren hoe ik moest orchestreren en dergelijke. En veel emotie in zijn muziek ook, waar ik ontzettend van hou. Je zou kunnen zeggen dat zijn muziek ook heel filmisch is. Ja. Prachtig harp en natuurlijk ook de viool, Debussy. En dat zie je op het listje van mijn gast van Joert. Robert IJzerinkhuizen. Hij had een stukje voor het Friese Symfonieorkest, omdat hij 60 jaar besteden. Maar hij krijgt ook een prachtig mooie prijs in Zurich won dus. Dat vertelde hij al in het oer. De Golden Eye Best International Film Music 2021. Dus ik hem er even bij. Robert, even over dit stuk. Dat ontdek je op een gegeven moment. Hoe doe je dat trouwens? Spotify, YouTube? Hoe ontdek jij muziek? Ja, vooral YouTube. Dan ga je echt in zo'n soort rabbit hole eigenlijk van muziek. En dan klik je door en door. En, ja. Debussy is sowieso een van mijn favorieten. Dus daar ken ik wel het een en ander van. En je schrijft ook graag voor de harp, hè? Ja, klopt. Ja. Een vriendin van me op het conservatorium die speelt harp. En daar... we hebben vaak samengewerkt en dan vaak ontdekken we ook van die gekke technieken voor harp. En ik heb veel van haar geleerd ook hoe harp werkt, want het is best wel een complex instrument. Kwam ik achter met 7 pedalen die dan de gespeelde noten beïnvloeden. En je kan allemaal gekke technieken doen. We hebben bijvoorbeeld wel eens aluminiumfolie tussen de snaren gedaan en dan krijg je zo'n heel effect en dat soort dingen. Experimenteren. Ja, precies. Daar had ik bijvoorbeeld ook soundscapes mee gemaakt met die harp. Ja. Zo'n stuk als dit, ga je daarvoor zitten en hoor je dat wel 20, 30 keer? Of geniet je er gewoon van een pikje je dingetjes er wat uit? Hoe beleef je dat soort muziek, met andere woorden? Ja, als ik muziek luister in mijn eentje, dan komt bijvoorbeeld een mooi moment langs, dan spoel ik dat terug en dan luister ik daar echt 10 keer naar. Ga je het ook heel erg analyseren dan? Ja, als het echt een stukje is wat ik heel interessant vind, dan zoek ik dat even uit. Ga ik op de piano ernaast zitten en dan vogel ik uit wat daar eigenlijk gebeurt. En ik denk als iemand naast mij zou zitten, zou het heel vervelend zijn dat ik telkens terugspoel. Maar Maar ik vind het heel fijn om te doen. En dan luister ik terug totdat ik soort van bijna verzadigd ben. En dan ga ik weer door met de rest van het stuk. Ja, maar het lijkt me een heel proces waar je doorheen moet steeds. Ja. En zeker omdat je nog lerende bent op een gegeven moment. Ja, ik denk dat dit soort dingen, dat je stukjes uit muziek beluistert en analyseert. De stukjes die je het mooist vindt, dat de stukjes zijn die je vormen als componist. Ik denk dat het belangrijk is om dat soort dingen te doen. En echt analyseren wat je nou mooi vindt. En uiteindelijk vormt dat je eigen stijl, denk ik wel. Ik zeg niet dat ik per se nu al echt een eigen stijl heb. Ik ben nog steeds student en mijn docenten hameren er nog steeds op dat ik echt een eigen stem vind. En dat klopt ook wel. Maar ik denk dat dat een reis is van een heel leven waar je een leven lang over doet. Hoe werkt het op je opleiding? Ik bedoel, met een violist of een zanger kan ik me iets bij voorstellen. Je krijgt een opdracht en dan ga je thuis oefenen. Ja. Dinsdagochtend, 9 uur, moet je dat met de klas of voor je docent doen. Ja. Maar hoe werkt het met de opleiding componist? Ja, het was in de eerste 2 jaar kreeg je vooral opdrachten. Dat waren of gewoon echt van die opdrachten dat je een klein kort filmpje kreeg en daar dan muziek voor moest maken. Dat filmpje was dan 1 minuut en dan moest je er muziek voor maken. Of je hebt een opdracht, schrijf een liedje in de stijl van de Beatles en dan doe je dat. En nu in het 3e jaar en 4e jaar zijn we echt vrij om onszelf te specialiseren, zoals ze het noemen. En nu moeten we echt zelf helemaal bedenken wat wij zelf doen. En wat schrijf je tot nu toe? Ja, ik heb... Complete symfonieën? Nee, dat valt mee. Ik heb tot nu toe bijvoorbeeld een paar keer samengewerkt met studenten van Minerva in Groningen. Dat is de kunstacademie. En dan werk ik mee aan de muziek van bijvoorbeeld installaties die zij maken, exhibities, dat soort dingen. Dat vind ik ook ontzettend leuk om te doen. En daar maak ik dan vaak van die soundscapes voor. Dat leent zich wat beter voor dat soort dingen. Maar ik heb ook bijvoorbeeld meegedaan aan competities. Dat was dan voor school zelfs. De Zurich competitie, die heb ik als een schoolopdracht benaderd.
En ik heb wel meegedaan aan eerdere competities. Of ik zoek bijvoorbeeld gewoon een filmpje op het internet. En daar schrijf ik dan muziek voor als oefening en dergelijke. En zo ben ik soort van tot nu toe te werk gegaan. Ja. Als ik jou zo hoor, een aantal zaken kun je nog mooi in de onderwijshoek zoeken. Hè? Dus Ja. Minerva-opleiding, conservatorieopleiding. Het FSO, dat komt van buiten. Dat is een orkest op zichzelf. Krijg je daar al meer opdrachten of vragen uit die andere muziekwereld? Voor composities? Of begint dat nu te komen dus? Nou, ik hoop dat het begint te komen. Het Fries Symfonieorkest, dat kwam echt via Gerard, die mij een compositiedocent belde. Klaas ten Holt. En vroeg of een student een stuk wilde maken voor het jubileum. En toen had Klaas mij uitgekozen omdat ik veel met orkesten werk überhaupt. En ik was heel blij om dat te doen natuurlijk. En ik stond te popelen. Dus, Ja, wat heb je al ervaring met meerdere orkesten? Vergelijkbaar met het FSO? Nee, dat was echt de allereerste keer dat überhaupt een orkest iets van me zou spelen. Maar toen kwam die competitie daar net tussen met Zurich. Dus, maar ik was natuurlijk, ik greep dat gelijk aan. Als een orkest iets van je mag spelen, dan... Hoe heb je het aangepakt? Ik bedoel, je kent het orkest niet. Nee, nou ik was wel in het begin naar een paar repetities langs geweest. Dat ze andere muziek repeteerden om een beetje kennis te maken. En dan hoor je ongeveer het ensemble. En, Wat was je eerste indruk? Ja, natuurlijk echt fantastisch. Ook om überhaupt Gerard aan het werk te zien. Ik vind het altijd leuk om te kijken hoe dirigenten te werk gaan. Dat vind ik heel interessant. En het was superleuk om ze te horen spelen. En dan probeer je al een beetje te bedenken van... wat kan je doen voor hun? Wat voor muziek zou je kunnen maken voor hun? En uiteindelijk kreeg ik van Mechtelt, de orkestleider, verhalen toegestuurd uit Beetserswaag. Want ik ben een behoorlijk beeldende componist en ik vind het fijn om verhalen te hebben. En ik dacht, ja, ik kan muziek maken over een verhaal uit Beetserswaag. En uiteindelijk heb ik een driedelig stuk gemaakt. Het eerste deel gaat, en ik hoop dat ik het goed uitspreek, maar het gaat over Tinko Liklama A. Nijenholt. Een jonkheer uit Beetserswaag, steenrijk. Maar had ook een interesse voor andere culturen, doorgekregen van zijn moeder. En hij was de eerste Nederlandse Orientalist, heb ik me laten vertellen. En hij leefde in de 19e eeuw ook. Maar hij reisde vaak af naar het Midden-Oosten en Azië en ontdekte daar andere culturen. En ik dacht, hoe kan ik dit muzikaal vertalen? En het leek mij leuk om zijn twee karakteraspecten te gebruiken. Zijn adellijke kant en zijn kant als Orientalist. En zijn adellijke kant heb ik met koperblazers uitgebeeld. Dus denken trombones en dergelijke. Hoorns. En wat eenvoudigere harmonieën. Dat je echt een soort royaal gevoel krijgt. En dan zijn Orientalistische kant. Daar probeerde ik meer met houtblazers te werken. En wat van die nauwere clusterharmonieën. Dat je echt een soort... Niet vervreemdend, maar dat het niet heel westers klinkt, laat ik het zo zeggen. En ik heb ook af en toe van die harmonisch mineur toonladders erin gezet. Dat je echt een soort associatie krijgt met het Midden-Oosten. Of pentatonisch, dat het dan weer wat oosters klinkt. Komt af en toe voor in de muziek. En ik had ook als idee... En ik hoop dan dat het niet veel van het goede is. Ik vind het zelf al leuk werken, maar dat de muziek een kettingstructuur heeft. Dat het echt gaat van blokje naar blokje. En hopelijk nog wel met samenhang, maar dat je een soort van het gevoel hebt dat Tinko echt reist van plaats naar plaats. Doordat de muziek ook een soort constant van blokje naar blokje gaat. En zo had ik dat eerste deel aangepakt. En het tweede deel gaat over de familie van Tijens. Ik hoop dat ik dat goed uitspreek. 3 kinderen. Prima. We kunnen het verstaan, hè? Etta, Sako en Uno. Ze waren ook uit een rijke familie uit Beetserswaag, kwamen ze. Ze waren alle 3 ongehuwd, geen kinderen. En dit was een groot mysterie, want hun buurman en huisarts, de meneer Tonkens heet hij. Hij erfde bijna hun volledige vermogen toen die 3 kinderen doodgingen. En dat is nog steeds een soort groot mysterie in Beetserswaag. En het had een soort donker kantje, want die meneer Tonkens was lang de huisarts en
ook vriend van de familie van Tijens. Maar op Etta's sterfbed schijnt dat zij die huisarts een moordenaar noemde. En dus ik ga er dan zelf ook een beetje een verhaal bij verzinnen natuurlijk. En dat is eigenlijk... De fantasie sloeg wel op hol. Ja. En dan verzin je dingen die waarschijnlijk niet kloppen wat betreft Nederlands erfrecht. Maar dat duurde maar. Maar het sprak me heel erg aan omdat het heel mysterieus en wat donkerder stuk was. Dus de muziek had ik ook expres wat donkerder en een beetje filmisch gemaakt. En dan voor het derde en laatste deel wilde ik niet heel donker eindigen natuurlijk. Dus ik had als idee om een soort volkslied eigenlijk voor Beesterswagen te schrijven. Ik heb het een hymne genoemd. En eigenlijk wilde ik zo bijna triomfantelijk over de finishlijn gaan met dit laatste stuk. En ik heb dat gewoon een heel melodisch stuk gemaakt waar de melodie echt centraal staat. En hopelijk is die herkenbaar en kan je hem uiteindelijk meeneurien als het ware. Zo was ik geëindigd. Ja. En zo te horen kun je er gewoon zo een film bij maken. Ja, hopelijk. Ja, maar ook qua sfeer, je durft het wel te omschrijven als een soort filmmuziek dus. Ja, nou, ik denk alles... Mensen zeggen altijd, alles wat ik maak klinkt als filmmuziek. En daar kom ik... Bij dit dus ook. Ja, ik kom er eigenlijk niet omheen. Maar ja. Nou ja, dat wil je toch ook? Ja, precies. Ja. Ja. Hoe was het om voor dat orkest te staan? Het Fries Symfonieorkest. Ja, nou ja, een groep mensen. Je moet een beetje zwaar. Ik bedoel, je vertelde al, als ik jou zo hoor, heel erg wel met jezelf aan het componeren. Dus je speelt je stukken, je bent met synthesizers bezig, met software, met computers. Ja. En ineens, je bent natuurlijk niet helemaal los van de wereld, maar ineens sta je wel voor een orkest en zeg je, wacht even, ik wil die partij zo en dat moet zo of niet? Nou, dat had ik niet zo... Gerard doet het uitstekend, vind ik echt. Daar de leiding wat in. Ja, en hij heeft ook een supergoeie muzikale sensibiliteit, vind ik. En ik ben heel blij dat hij er is. Hij verwoordde het goed? Ja, precies. Dus ik was echt ontzettend blij toen. Want ik was dus bij een paar aantal repetities geweest waar ik dat dan voor het eerst hoor. En het ensemble was niet altijd helemaal volledig. De koperblazers kwamen nog op het laatst erbij. Dus die hoorde ik er dan bij. Maar ik was heel blij met wat ik hoorde. En de tweede beweging over Etta, Sako en Uno, die was de meest ritmische en snelle. Ik had nog geprobeerd rekening te houden met het, dat probeer ik altijd met het niveau van het orkest. En dat vond ik ook nog steeds behoorlijk goed gaan. Want het was een moeilijk stuk om te spelen, maar ik was blij met hoe het ging. Dus ja. Je zou overwegend kunnen stellen dat deel 1 over Tinko draait echt om de harmonie. Dat contrast met wat simpelere adellijke harmonie en dan het Oosterse. Deel 2 draait echt om de ritmiek. Ik vond het heel leuk, want ik had als grapje ook, omdat er 3 kinderen zijn, heel veel triolen in de muziek gestopt en dergelijke om hun te representeren. En het derde deel draait echt om de melodie. Die is ook het makkelijkst om te spelen, maar ook wel het fijnst om mee te eindigen, denk ik. Dus, kon je vrij uitschrijven in die zin, je moet natuurlijk constant thuis als je zit te componeren wel rekening mee houden met de grootte van dat orkest. Ja. Dus je bent wat gelimiteerd. Ja. Ik had van tevoren wel de instrumentatielijst. Ja, precies. Je hebt gewoon een lijstje erbij. Ja, precies. Dus ik wist wat er beschikbaar was. En ik heb gewoon iedereen gebruikt natuurlijk. Dat is wel zo leuk voor een jubileumorkest. Dat jubileumconcert dat iedereen iets te doen heeft. Dus, ja. Nou weet ik uit de muziek. Ik ben zelf geen muzikant. Maar een viool heeft zijn eigen dynamiek. Zijn eigen regeltjes. De do's en de don'ts. Om het zo te zeggen. Ja. Dat kun je ook voor blazers. En ken je al die do's en don'ts? Die misschien niet eens zwart op wit staan. Ja. Maar waarvan je weet van, als ik het zo doe, dan heb je je daarin verdiept. Ja, zeker. Op een gegeven moment krijg je daar denk ik ook een beetje meer gevoel voor, naarmate je meer muziek maakt. Maar ik raadpleeg zeker wel orchestratieboeken en dergelijke. En dan zie je de limitaties van elk instrument bijvoorbeeld. Maar ook waar ze juist wel goed in zijn. Hun register, waar ze het beste in klinken bijvoorbeeld. En dat soort dingen. Ja, want je hebt geschreven, maar ook ongeschreven regels. Hè? Ja, precies. Dus je probeert altijd rekening mee te houden. En
niet dingen te schrijven die niet kunnen. Want, Ja, of misschien op papier wel kunnen, maar dat een orkest zegt, nou, als je met ervaring, dus als je nou een beetje zo doet, ja, ik precies. zeg maar even. Het is, En er is ook een valkuil, want ik componeer dan op de computer. En sommige, daar kan alles. Ja, precies. Maar dan speel je dat af en dan hoor je bijvoorbeeld... Stel je schrijft een hele hoge noot voor de trompet. Die klinkt dan heel makkelijk op zo'n computer terug. Dat is niet moeilijk om te spelen, maar in het echt is dat waarschijnlijk wel heel moeilijk. En daar moet je dan... Je moet een soort voorstelling maken van hoe zou het in het echt klinken. En dat is natuurlijk lastig als je überhaupt nog nooit een echt orkest voor je hebt horen spelen. Maar ik denk dat het beste is om te doen gewoon naar heel veel orkesten te luisteren. En zo een beetje een oor te krijgen voor wat kan en wat niet. En een ervaring als deze Ja. lijkt mij goud waard. Ja, zeker. Ja. En ik ben er natuurlijk ook vaak met mijn orchestratiedocent overgegaan van zou dit wel werken of niet. En, balans is ook heel belangrijk. Dus de melodische lijnen, of die er wel doorheen komen of verdrinken in het orkest. Maar ik ben heel dankbaar hiervoor. En, Ga je ook naar het jubileumfeestje toe zelf? een feestje. Het feestje zelf, de opvoering? Oh ja, natuurlijk. Ja. Uiteraard ben ik erbij. Ja, en dan zit je gewoon tussen de mensen en dan moet je maar afwachten dus. Ja. Dus, dan word ik weer nerveus waarschijnlijk. Maar, Ja. Maar meer nerveus dan controlfreak? ik ben zeker Ga je geen... daar ook wel een beetje streng zitten? Nee, Nou, ik had de bedoeling dat je het uitvoert zoals ik wil. nee, ik ben gek genoeg absoluut geen controlfreak. Ik ben wel perfectionist, maar dat zit hem dan echt in de bladmuziek zelf. Maar ik vind het juist leuk als de muziek een beetje gaat leven. En ik ben daarom ook heel blij met Gerard. Het is in goede handen, denk ik. Dus, En zomaar Hartje Friesland in Beestersweg. ja. Heb je de omgeving nog wat gezien? Ik was een beetje rondgelopen in die hoofdstraat van Beterswijk. En dan zie je ook, dat is wel leuk, dat Liek Lama-huis, waar dan Tinko vroeger had gewoond ook. Dat is bijzonder om te zien. Toen werd het ook echt tastbaar, zeg maar. Ja, precies. Ik was überhaupt nog nooit in Friesland geweest voordat ik in Beterswijk kwam. Dus allemaal nieuw voor me. Ja. Wat zijn je dromen? Ja, mijn ultieme Je droom. hebt het al wat geschetst natuurlijk, maar straks fulltime componeren? Ja, dat is wel de ultieme droom. Ja, om het liefst filmcomponist, maar ik vind andere dingen ook leuk. Bijvoorbeeld voor installaties en dergelijke. Misschien lijkt theater me ook leuk. Ik heb nog nooit voor theatermuziek. Maar ik denk wel toegepaste muziek, waarbij de muziek niet op zichzelf staat, maar ook echt een deel is van een groter geheel. Dat is wel mijn droom om dat soort dingen te maken, ja. Maar ja, het lijkt me wel een lastige wereld om überhaupt in te komen. Want Ja, veel maar maak je daar gewoon wel eens zorgen over? Ik bedoel, je zit Ja, nu op school, dus ja, in de zeker. context van die opleiding doe je heel veel leuke dingen. Ja. Je wordt nu gevraagd ook, via dan voor zo'n Fries orkest. Ja. Een jaar, 1,5 jaar, dan stap je misschien, dan ben je klaar. Ja, ik ga nog wel een master doen in filmmuziek, hoop ik tenminste. Maar hoop je in de tussentijd een naam op te bouwen, waardoor je gewoon straks gewoon werk krijgt? Ja, precies, ja. Maar ik maak me daar zeker wel zorgen om, ja. En ik heb dan de angst dat ik nadat ik klaar ben met studeren echt in een soort zwart gat val. En dat hebben wel meer studenten hier. Maar ja, je moet er gewoon... Dit is mijn droom en ik doe niets liever en ik moet dit doen. Gewoon je missie eigenlijk. Ja. Ja. Dus alles of niets eigenlijk. Blijf doorgaan, want Ja. je maakt prachtige muziek. Ik ga een keuze bij jou neerleggen. We hebben nog ruimte voor één stuk muziek. En je hebt stonden er nog 2 op het lijstje. Dus jij mag nu jezelf gaan uitspreken of het Ravel wordt of Bartók. Dan ga ik denk ik voor Ravel. Ja. Waarom? Ja, Ravel, die beschouw ik echt als de absolute meester in orchestratie. Ik vind dat de beste orchestrator die ooit heeft geleefd. En ik kijk graag naar zijn partituren en dan zie ik hoe complex dat is. En dan krijg je bijna een minderwaardigheidscomplex van. Maar het is een enorme inspiratiebron. En, Dat is dubbel, hè? Soms vind je zoiets goed dat je eigenlijk niet moet luisteren. ja, precies. Dan denk je van, ja, waarom doe ik het eigenlijk nog? Maar ja, het is heel motiverend wel, hoor. En ook gewoon heel indrukwekkend om dat te zien. De nuance die hij heeft, hoe verfijnd dat allemaal is. En een echte horlogemaker van componisten en orchestrators. Ja. Dus, en dit stuk is dan een La Valse, heet het. Het is een soort ode aan de wals. Een wals die heel langzaam op gang komt als een soort motortje. En die orchestratie vind ik zo fantastisch hoe hij dat doet. Dus, ja. Dankjewel en succes. Dank je.